en welkom bij mijn kanaal. Mijn naam is Cindy Kapendi en vandaag leert ons die alfabet van A tot Z. A voor appel. A voor appel. B voor bal. B voor bal. C voor Cindy Kapendi. C Cindy Kapendi. D voor donkey. D donkey. E voor eend. Eend. F voor fiets. F fiets. G voor geld. G voor geld. H voor helikopter. H helikopter. I voor insect. Insect. J voor jas. Jas. K voor kat. Kat. L voor lemon. Lemon. M voor masker. Masker. N voor niet. Niet. O voor olifant. Olifant. P voor pen. Pen. Q voor quadbike. Quadbike. R voor rok. Rok. S voor slak. Slak. T voor tas. Tas. U voor uil. Uil. V voor vis. V vis. W voor wiel. Wiel. X voor telefoon. X telefoon. A voor ijs. Ijs. Z voor zebra. Zebra. Baie dankie maatjies dat julle my video gekyk het. Vra vir mamma en papa om jou te help om die subscribe knoppie te druk sodat jy al my video's kan kyk. Ek hoop jy het 'n lekker dag en ek sien jou volgende keer.